Middag, mijn naam is Al van CWI Consolidated Wire Industries. Ons is vervaardiger van omheiningsmateriaal. Ons is landwijd, dus het tak van de Bijlpark, dus waar onze fabriek is. En ons het tak in Durban, Oost-Londen en Kaapstad. Basis gaan doen, ik ga voor jou zo 1 of 2 demonstraties doen van die verschillende type draad, van die verschillende type draadtrekkers. Eerst zet ik hier zo een Wizards-trainer. Je zal opletten die Wizards-trainer. Zijn ketting is gegalvanized. Hierdie mechanisme is Bobbian draadtrekker. Je zal zien, dit lijkt precies hetzelfde. Daar is een klein verschil tussen die twee. Die ene is geverfd en die ene is gegalvanized. Hierin is natuurlijk die Mercedes in die reeks van hierdie draadtrekkers. Ik ga voor jullie een demonstratie doen op een van jullie. Ik ga sommer op die Wizard draadtrekker een demonstratie doen hoe om dit te gebruiken. Je zal zien, ik gebruik een 2.24 staaldraad. Hierdie draad wordt gebruikt voor omheiningsmateriaal, specifiek voor wildwering en veel ander omheiningsmateriaal. Wat je basis gaat doen, wend hem 2 keer om je paal, bind hem af. Er is verschillende manieren hoe je je draad kan afbind. Hier is maar net een van die manieren hoe je draad kan afbind. Dus als vat hierdie mechanisme, zet het op je draad, knijp hem vast, dan zet je het aan de andere kant. Hetzelfde principe. Recht als je daar vast, dan is redelijk niet vast. Okay. Wat je doet is, vat hierdie zo, druk hem vorentoe en zo ga je aan en zo trek je met je draad tot die verlangde lengte sterkte wat jij nou wil hebben. Hierdie draad gaat natuurlijk van hierdie kant. We gaan eens om hier ombind. Om nou naast opbind. En zodra je hem afgebind hebt, gebruik hierdie twister om je draad te houden. En bind hem hier af. Je zal zien, ik gebruik minimaal een tang, want je tang heeft ruffels op. En je trap van je galvanizing af. En daar heb je je eerste lijn gespannen. Dan heb ik hier zo een grapple tensioner. Hier gebruik je ook om je draden te lassen en je draden te spannen. Het is bij doeltreffend en kort afstanden, waarvan hierdie niet bij kort afstanden kan spannen. So, hierdie draadtang vervangt glad niet enige van hierdie nie. Dit kan net jou werk baie beter maken als je ook hierdie het. Dit is die grapple. De grapple nou, als een pijltje wat voor je wijst in wat richting die draad gaan. Hij gaat net één richting in. Werk amper in dezelfde principe zoals een cable tie. So gaan net één richting in om je paal. Je zal zien. Ik heb hem nog voorbij hier punt gestoot, nou kan ik hem niet inzetten. Gebruik een speld. Hierdie speld zit hier in. Je zal zien als een klein gaatje. Druk hem daar in. En dan kan je het release. Hierdie kan je alleenlijk release als je draad nog niet gespannen is. Je zal zien, hierdie gedeelte wijst naar mij toe. Dit is het gedeelte wat ik ga gebruiken om te trekken. Ik gebruik hierdie apparaat. Hierdie noem je grapple tool. Hij heeft een tension indicator, so je kan niet zo stellen dat al je draden evenredig gespacieerd wordt. Wat je basis doet, hierdie pen maakt dat je graad op, je grapple passie en je draad pas daarin. Wat ik nu hier ga doen is, mijn plek is een beetje beperkt, maar dat is hoe je hier werkt. Ik heb het al reeds gesteld tot 100 kilogram en is verondersteld om te tokken op 100 kilogram. En daar heb je het. Je kan hier die draad trekken van hierdie kant af niet. So wat je basis gaan doen is, niet draadknop nie, vat je die grappel, druk hem vorentoe en je gaat diezelfde effect krijgen. Kan je doorndraad doen? Je kan doorndraad ook doen.
Ongelukkig moet jy die dorings afhaal vir hierdie afstand. Hierdie afstand met die grippel insit. En vir dieselfde prinsip wat ek daar gewys het, in plaas van dat jy hierdie draad gaan trek, gaan hierdie grippel stoot. So jy gaan basies die dorings op 'n sy stoot. Maar dit is net op enkel doringdraad. Op dubbel doringdraad moet jy ongelukkig die dorings afknip. Jy kan dit ook gebruik om jou drade te las. Breek jou draad in die middel in. Jy nie vir my hou vas. Selfde prinsip. Jy gaan ongelukkig 2 van hierdie grippels moet gebruik. Want jou 2 lasstukke gaan nie by mekaar inkom nie. Kry 'n stukkie draad. As ons daar in. Die ander een hier aan. En daar het jy een las. Dan breek dieselfde tang en net daar waar jy hom gelas het, kan jy hom weer tension. As jy daar getension. Onthou dit is belangrik dat jy 3 tot 4 duim lis hierso los. Want hierdie apparaat gebruik het, sodra jou drade weer verslap, kan jy dit weer oortension. U kan vir CWU kontak by 016 980 3111 of e-pos hulle by sales@cwu-wire.co.za. Ons het verskillende tipe produkte hierso afhangend van die kliënt se behoefte, so die kliënt het 'n wye keuse om 'n keuse te maak vir die oprigting van sy omheining. Baie dankie.